paddenboog gaan opzet met zijn nooi in die vlee, ha-ham. Die paddenboog gaan opzet met zijn nooi in die vlee, ha-ham. Die paddenboog gaan opzet met zijn nooi in die vlee, maar de opzet kers kon hij nergens kree, ha-ham, ha-ham, ha-ham. Hij vraagt hoe een veervlieg om zijn lucht uit de huur, ha-ham. Hij vraagt hoe een viervlieg om zijn lucht uit de huur, ha-ham. Hij vraagt hoe een viervlieg om zijn lucht uit de huur. Die viervlieg zit u ja in een cent per uur, ha-ham, ha-ham, ha-ham. Die twee loopt u af naar die nooise huis, ha-ham. Die twee loopt u af naar die nooise huis, ha-ham. Die twee loopt u af naar die nooise huis, die huis en die vlee van my juffrou Muis, ha-ham, ha-ham, ha-ham. Die padda die viervlieg sy lampie wou leen, ha-ham. Toe padda die viervlieg sy lampie wou leen, ha-ham. Padda die viervlieg sy lampie wou leen, met die hierdie ontstellende nuus verneem, ha-ham, ha-ham, ha-ham. Viervlieg sy lamp is aan sy stert vastgeswees, ha-ham. Viervlieg sy lamp is aan sy stert vastgeswees, ha-ham. Viervlieg sy lamp is aan sy stert vastgeswees, hy sou moes opsit saam met padda en sy muis, ha-ham, ha-ham, ha-ham. Die padda het die viervlieg maar huis toegestuur, ha-ham. Die padda het die viervlieg maar huis toegestuur, ha-ham. Want de opzet ligt in een cente uur en de luistervink daarbij is gans te duur, ha-ham, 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 ha-ham.